Dit liedje, dames en heren, is een liedje gemaakt op een insect waarschijnlijk alleen maar bekend bij namen en niet bij daden, de vloo. Er was een jonge flinke vloo, een reuze tippelaar, die woonde in de borststrok van een prima bedelaar. Na ieder lekker bloeddiner sprong hij die borststrok rond, want bloed van zo'n vagebond is altijd kerngezond. De bedelaar kreeg op de straat een auto-ongeluk. Men bracht hem in het ziekenhuis, zijn haltebeen was stuk. Een zuster deed hem in het bad, dat was de man zijn dood. De vloo sprong met een vlugge wip de zuster in haar schoot. Hij zocht een rustig plaatsje in haar kastcorsage op. Maar als ze jeukte aanbeet, dan sloeg ze op zijn kop. En in haar bloed daar zat helaas geen vitamine. Geen gein, geen kruin vond hij eraan, het was allemaal aspirine. De zuster zat eens in den tram, juist naast een zeekaptein. Hij dacht dat zoute zeemansbloed moet goed voor vloden zijn. Hij buisde net zo lang ervan, tot hij er ziek van werd. Het smaakte zo naar pekelvlees, naar stravagats en snert. De vloo was bijna elke dag zo vet als een kanon, zodat hij van de alcohol geen woord meer fluiten kon. Zijn zeeman zat eens in den trein, naast hem zat een soldaat. Hij wipte op diens uniform, net als een acrobaat. De vloo kroop gauw in zijn flanel, want hij zag scheel van dorst. Hij nam een slok soldatenbloed uit den gespierden borst. En toen hij uit nieuwsgierigheid wat rondkroop door zijn jas, bemerkte hij dat die soldaat generaal Snijders was. De generaal heeft pittig bloed, dat hoort bij een soldaat. Het komt soms lelijk koken in den Amsterdamse raad. De generaal moest juist op reis, hij spoorde naar het Loo. Daar gaf hij aan prins Hendrik zijn fijne vloo cadeau. De vloo sprong over op den prins en wipte in zijn mouw. Hij daalde naar des prinsen knie en gaf daarin een knauw. Hij nam een slok en riep santé, dat drankje smaakte goed. Dat was zojuist van smaak en geur, dat was in Nederlands bloed.